Ah, goeie. Hoi. Je bent allemaal dwaande. Een wagen aan het bouwen. Hij staat nog niet op wielen hoor, maar dat is wel het plan. En waarom ben je deze wijn aan het bouwen? Die gaan we verhuren aan gasten en in het laagseizoen aan kunstenaars. Om kunstenaars, waarom kunstenaars? Ja, omdat het mooi is als ze een plek kunnen hebben om even terug te trekken. Even tot zichzelf te komen. En ook gebruik te maken van het atelier die dadelijk vlak bij de wagen staat. En hopelijk mensen in contact te kunnen brengen met kunst. Want het werk wat in het atelier wordt gemaakt, dat is dan ook weer zichtbaar voor de gasten die in het hoogseizoen komen. Want jij bent zelf kunstenaar. Ja. En wat doe je jou en wat maakt je jou zelf als kunstenaar? Ik ben fotograaf en ik maak afdrukken, grafische afdrukken. Steert die trouwens wel stabiel, zo? Stabiel genoeg. En waar komt die uiteindelijk te staan? Bij ons op het perceel, maar dat kan ik jullie wel even laten zien. Dan spring ik in de auto en dan rijden jullie achter me aan. Nou, dat wordt wel even zien. Doen we. Zo, kom maar mee, laat ik het jullie zien. Het zeil verraadt het al een beetje, maar hier komt de eerste te staan. En hier moet dan uiteindelijk mooie, kunstzinnige, creatieve uitingen te staan komen. Ja, uiteindelijk wel, ja. Ja. En net zo goed gewoon voor normale gasten die hier in het hoogseizoen willen genieten. Maar het zou juist heel mooi zijn als ze hier verblijven en komen ze daar zo langs het atelier. Dat ze zoiets hebben van, hé verrek, wat gebeurt daar? Dat ze naar binnen komen kijken en tot ze dan in aanraking kunnen komen met de projecten die daar gemaakt zijn of gemaakt worden. Dus het is misschien ook nog wel een soort van slimme truc om die eigen kunst onder de aandacht te brengen. Ja, maar ook die van anderen. Ja. Ik vind het mooi als het samenspel er kan zijn. En of dat dan met eigen projecten of met andermans projecten is, ja, dat vind ik allebei even interessant. Mooi van wel even een lietsbietje van die eigen werkje. Zeker, geen enkel probleem. Maar dan lopen we weer de andere kant op. Welkom, treed binnen. Dus dit is het atelier waar dadelijk van alles kan gaan gebeuren. En waar ik ook onder andere mijn eigen werk maak. Dit zijn droge naalden. En dat is een techniek waarbij je een tekening in een zacht metalen plaat etst. Je kerft de tekening erin. En dan breng je er inkt overheen aan. En die inkt die haal je hier en daar weg. Dat zijn de lichte plekken. En vervolgens met de plaat, met de inkt erop en daaroverheen een papiertje. Die gaat door de pers heen. En daar wordt de inkt als het ware op het papier geperst. En zo krijg je vervolgens de afdruk. En de plaats waar je de tekening echt in de plaat hebt gekerfd, er zit natuurlijk veel inkt in. En dat zorgt voor mooie harde lijnen of mooie diepe lijnen. En dat is een heerlijke, ja, echt een waanzinnige manier om werk te kunnen maken. Nou, nog maar een heel soort successen met die project. Dankjewel, gaat zeker goed komen.